Bent u ook zo zot op koffie? Nou, dat komt goed uit, want ik heb voor ons een nieuw merk weten te bemachtigen. En waar kocht ik dit? Nou, dit koop je bij een Poolse winkel tegenwoordig. Het merk is Zot. En Zot kennen we allemaal. Tenminste, ik heb het al een keer getest. Van de melkproducten in ieder geval. Maar wat ik laatst testte was een soort van yoghurtdrank met een vruchtensmaak. Wat ik niet wist, wat ik nu wel weet, dat ze ook een koffielijn hebben tussen haakjes. En in dit geval een cappuccino. Caffrees heet het dan. En zo ziet het eruit. Best luxe in feite. Hier staat ook bij 100% koffiecult. Dat is nog wel te lezen. De rest is helaas in het Pools. Ja, het is ook voor de Poolse medemens bedoeld. Medewerkers. En dat vind ik toch eigenlijk wel een beetje gek. Want al die winkeltjes die tegenwoordig geopend worden, zijn louter of lijken louter bedoeld alleen voor de Poolse medewerker. Want 9 van de 10 keer kennen ze daar geen Nederlands. Misschien een woordje Engels, dat wel. Dat doen ze wel een beetje moeite mee. Of moeite voor. In het Nederlands hebben ze een beetje moeite mee. Dat is het. Ja, dat is het ook eigenlijk. Dat is erg jammer. Het is niet zozeer dat ze het ook voor de Nederlandse markt een winkel openen. En ja, dan is in feite de markt veel groter, lijkt mij. Maar goed, blijkbaar zijn er toch nog genoeg Poolse mensen in Nederland die het kopen. Ik betwijfel het, maar goed, het kan allemaal. Ja, ik kan het zeggen, want ik heb zelf een Poolse vrouw. En weet ongeveer wel hoe het loopt dan. En ik kom er vaak genoeg in een Poolse winkel. Maar goed, dat terzijde. We hebben het nu over deze koffielijn. Is het lekker genoeg? Ik hoop het wel. De andere drankjes, de yoghurtdrankjes en de andere melkdrankjes, die zijn op zich erg lekker. Wat is dan de inhoud? Ik heb het niet gevraagd. Ik kan het wel een klein beetje lezen, hoewel ik geen Pools ken. Staat er wel bij, het is een melkproduct. Dit is dan melk, Milko. En dat is dan 89%. En dan krijgen we suiker, dat zit er niet bij hoeveel. En dan krijgen we extract, kawa. Dat staat hier, extract. Wie zeggen koffie-extract. Dat is 1,1%, dat is heel weinig. En dan krijgen we cacao. En volgens mij zie ik iets van een karamel staan. En ja, eigenlijk de normale producten die we in feite tegenkomen als het bijvoorbeeld een Douwe-Egbert zou zijn. Dat is in het kort. Nou, hoe drinkt dit nu eenmaal? Ja, echt een cappuccino is het natuurlijk niet. Je moet in ieder geval koud drinken, plus 8 graden uiteraard. Anders zou het geen ijskoffie zijn. Ja, je kunt het ook opwarmen. Ik heb het een keer gedaan, een ijskoffie, en het smaakt aardig nog goed ook. Ik wil niet zeggen dat deze lekker is. Dan, opgewarmd bedoel ik. Nou, zo ziet het eruit. We kennen het allemaal wel. Nou, proost. Gaat die eventjes helemaal eraf halen. Zo. Ja. Je kan eigenlijk zeggen, het is een melkproduct met een lichte koffiesmaak. En dat is ook het enige. Wat is het voor koffie? Hun zeggen koffie-extract. Ze zeggen niet welke, want daar heb je verschillende extracten voor. Ik heb het idee dat het een soort van oploskoffie is, want zo proeft het een beetje. Hoeft natuurlijk niet. Maar het is lekker, maar niet werelds. En daar eindig ik deze
review of smaaktest mee, zou ik bijna zeggen. En dat is in feite ook zo. Ik dank u wel voor het kijken. Heb nog een hele fijne dag. Of anders een prettige avond. Dag.